Oh, Marius holla. Wat leid je van mijn slobaksen? Al voor jaren slobaksen gezegd. En dit is van mijn vriend laatst. En nu heb ik me van jou liet aantrekken. En nu val ik me je zei special. En dit houdt den jij van een vriend laatst in Puerto Vallarta in Mexico. Ze wollen die niet. We waren dort bij het airport, bij een aeroporto. En we vroegen dus, we wisten wer een hout wil. Want je kan zijn, we hadden een heer huid. En ik leeg hem huid. En ja. Nu zit het me een van de armerscharen. Wat leuk je met een fan hout. Die wordt alleen naar zwart gevorfd. Maar immer aan, buiten is het vanaf betterlich koud. En wir sind 21 Grad und 0. En met een winter weiß ich, dat es 26 Grad und 0. En van der wil ik wat merken. Dat heeft peperschoten, Camarones oder Shrimp en hennafleisch. Wir sind dat nun sehr schön interessant. So, dat wil ik van der te ook eens merken. En wanneer wat lekken, dan wordt dat aan YouTube nog stellen. En wanneer niet, dan gaat het door terheen eruit. Aber wir hopen verpasste. Immerhin, ich wünsche Ihnen alle einen schönen Tag. Hier habe ich Fanwurm, diese Tante hier, die hält uns die sehr Fanwurm. Mein Freund hat mir gelehrt, wo einen Halbogen zu brücken. Wenn ich bloß einmal allein in das Decke aufhaben oder das Schmack setze, nicht mehr für das Decke tau, da das Messkreis aufschreiben. Und dann gelehrt das durch Stunden. Immerhin, sei was Luther. Oké, dan wil ik weten wat we er te brokken. Hier hebben we 3 bakkelzanen, Roma bakkelzanen. Hier hebben we de peperschoten, poblano peperschoten. Dat is dat stieren van het video. En hier hebben we een halve sippel, half een onion. Hier hebben we 500 gram shrimp, Camarones. 400 grams. En waar je die shrimp leggen, Camarones leggen, dan doe je hennafleisch. Hier hebben we 2 bita bakvlees, 2 pieces of chicken breast. You can use either or both. Hier hebben we nog pilsje, mushrooms weer dat lijkt. Wie leggen alle wegen pilsje. Hier hebben we kjeese, fingerevene kjeese, mozzarella. Hier hebben we Chile, chipotle, dat zijn hem snoeikijpen, waar je dat lijkt. Dat is een beetje zo'n gerekende chili met dat rode saus erbij. Dat smaakt zeer schijn, waar je niet. Dit haan, dan loop je dat toch, dan doe je waar je haan gerekende paprika, onder het paprika, vielleicht een teillepel valt. En hier hebben we nog andere kjeese, wat we maar op klapsnap doen. Waar dat lijkt, doe je dat, waar niet, loop je dat uit. Hier hebben we een halve liter schmout. Hier hebben we 2 eetlepel butter. 2 tablespoons, dat we broken tot alle broden. Hier hebben we 3 4 10 chesnek, 3 4 cloves garlic. Peper en zout, dan veelt. En nu wel we afhangen. Oké, hier heb ik dat alle smaak abgeschreven wat we wat te broken. Here's the ingredients for the recipe. En wat we hier doen is, we doen de shrimp, de Camarones, dat zeeltje er alle los nemen. Als je gleich nee doe aan en als je doe niet, dan daar we die nog weinig te los peelen. Take the tails off. En de pilsje die wasch voor smaak af en dan snijden we die ook fijn. En wat je doet niet pilsje maar gleich, dan loopt die bloos uit. Sippelen snijden we ook smaak fijn. Garlic wil we ook zeer fijn snijden. De bakkelzaan, de snijden we ook in ganz kleine bietjes. Krijg ze staat. En dat hennafleisch, dat snijden we ook in kleine bietjes. En waar we dan met afhangen, is dat we een klein beetje butter aan sties gaan waar we de hennafleisch smaak wil broden. Als we dat is klaar gaan, smaak vriendje brood, dan nemen we dat eruit. En dan doen we het nächste. De nächste wat we dan doen is, dan doen we er een beetje butter aan en dan doen we de shrimp, de Camarones terugbroden. En dat gaat niet lang, vielleicht 3 minuten. En dan zijn die goed, die zijn sowieso al goed. Dus eenmaal 3 minuten terugbroden en dan staat het rein. En dan nog een klein beetje zout en peper bij, zodat we bij het hennafleisch opteken. Krijg je zoveel als je aan het lijf wat het brokken wordt. Oké. De Camarones hebben we ook eruit, waar we dit eruit nemen en dan we dat grens nog terugbroeden. En waar we dan maar afhangen, waar een klein beetje butter aan en dan sippelen en de pilsje. Dan stek 5 minuten terugbroeden. En ganz te laatst, wanneer sippelen en pilsjes meer gaan en dan doen we dat chesnek nog maken. Dat doen we vielleicht 1 minuut terugbroeden. Dat chesnek wil je allemaal te laat, anders wordt het beter. En nu hebben we alle fijn terugbroed en bruin gebroed. En nu zijn we wat de bakkelzaan. Die worden we ook nemen, we dan helemaal vielleicht een gouden 3 minuten
Deegbrot met het ondertoop. En dan gaan we dat schmoenten maken. Oké, nu staat alle fijn deegbrot. Nu staat het uit voor het schmoont. Nou, dat schmoenten maken. En wanneer dat niet nieuw is, kan je wel eens nog een beetje meer erbij uit. Of vielleicht nog buttermaaltje of maaltje of een beetje paya. Bloß dat het goed suppig is. Door willen we onze peperschoten nog hier bij kerken en baken. Nou zitten we, dit zit je even al een beetje schmoonvaart. Nu willen we de chili er nog maken. Waar dat ligt in een chipotle. Door vielleicht een chili maken en dan zo'n stootje rood, dus ik dat een beeld heb. En dan van dat juice, dat salsa wat er nog bij is, daar wil ik ook nog een beetje van dat maken. Dan overstuk je dat wel. En dan zie je dat fijn daar. Du hast nog een peperschoot waar je dan een beetje bietjes meer. Wat jij ook niet verder, hier zit energie met master uit een beetje snijden. Bij hem aan, nu zijn we uit om dat henna vlees in de Camarones te maken. Waar we dat maken hier en dan zijn we uit voor het eeuwige. Dat je niet bij dat, want het zit niet alles erschapen en even rieschapen, maar eetschaken en de schobelen. En met tortillas, aber die worden dat recept ganz fertig maken. Wat je wat, we worden dan een klein beetje meer zo'n chipotle maken, vielleicht nog een peperschout oder vielleicht noch een lepel van dat saus. Dat heeft een zeer schijntje smaak, want je een beetje zo'n Rührgeschmack gleichen. We're going to add a little more of those peppers, those smoked peppers, chipotle. Oké, nu hebben we dat fijn deeggebrood, vielleicht nog eenmaal 3 minuten. Nu gaan we dat eruit nemen en dan gaan we de chili eruit maken. Marius. Ik vond just nou met dat video te maken. Ik wil dat ook maken. Nu worden we alle top te drak. We hebben nog zuurdeeg 2 weken gebakt. Bultje. So, nu heb ik dat niet fertig gekregen. En nu wordt het video van die ganz fertig maken. Van der wordt het dan middag zijn. Dat met de Chile. Volgjeschtopt Chile, poblano. Ik weet niet weten waar het zit. Waar ik dat ga in een ding nemen en die nacht plus een is op stoel. Dat ga je dan vooruit uitmaken naar de afvrieren en dan ga je dat hier opdelen en dan eerst een tijd de Chile nemen en die volstoppen. Ja, zo zit dat. Zeer fijn. En nu willen we ons dat ophetten en nu willen we onze Chile volstoppen. Dit is de shrimp, Camarones en dat hennavlees met dat bruinste suppelen en alles. Dat willen we dan nu brokken. Zoals ik zei, dan ga je dat in de fridge nemen en ergens een tijd eruit maken. Broekt dat niet al aan een dag. En wat we het nächste willen doen, met de peperschoten willen we die eerst ganz ruischen. Die ganz zwart bruin laten ze staan. Dan willen we de smaak afschalen. Ja, ganz zwart rondom ze staan. Dan willen we die afschalen. En dan wat we doen, want de smaak zwart geruischt hebben, dan doen we die aan de lust nemen. Dan laten we die van ongeveer een stuk 10 minuten erbij schwijten. En dan gaan we de zeer fijn af te schalen. Oké, nu gaan we hier van ongeveer 10 minuten geschweid. En dan schroepen die zich zeer fijn rein. Plus met een gewone buttermassa. Die is niet zeer lang. En wat je daar zijn ook immer zo'n mensen maakt, die zijn een beetje never. En dat is ook oké, want die worden dan vielleicht zijn. Aber wenn dort nicht alle 100% rein ist, durch mit dort schwarze Schal, dann kann ich dort bloß nicht eten. Weet je, die kan kraxes geweld. Die heb je de Chile betoeld, dat zijn junge Chile. Die kan kraxes geweld. So, wie kan dat nemen en dat we hier met kloret smaak, het gezondet water, de alle smaak reinwaschen, zo rein is hier dan gleichen. Hey, dat is een vrije wereld, wie kan kraak doen wat we willen. Kijk mal al das Schwatte, wo wir uns haben eingefreten, weil wir das nicht haben aufgespielt. In Besonders wurde es einmal abgewaschen, die baut das nicht, das Schal da ein bisschen abschlucken, abkäben, das wollte ich nicht mal ernten, das gab einen feinen Geschmack. Und wer weiß, weil ich noch mit Trouble haben mit Stillgang, das noch ein bisschen so Schrot sein. Ich hätte ein bisschen besser noch ein Sekret gehen vielleicht, nicht, oder was? Aber immer haben wir den Geschmack aufwaschen. Und dann haben wir Frieden. Doch, nu wollen we die uitnemen.
En deze is, die hadden weer een beetje krank. Die hadden hier een beetje een plaag. Dat snij ik er af. Maar Emma aan. Daar, kijk hem al. Dat is vielleicht een goede idee was dat afwassen. Nou ja, dan is het nu tijd om die Schlachten en uitnehmen. En die werden sehr natürlich behandeln. Wir haben hier eine Scheuer, was uns nicht zu schuht, das ist der Ernteschwein. Na, wo wir hier unten sieht, bloß so halb erschneiden, so steht. Und dann da wir hier da legen, dann hier, wo wir die dann taudaten, wenn wir die dann nicht haben. Was ist das? Wir werden die nicht so weit 2 merken, da. Check mal. Und dann hier nehmen wir dann ein Maßer. Oder ein Lepelfleisch direkt, wo du einmal ein bisschen Gold nach. Nicht ganz stark. Und dann das Gereine dort hier. Das war ein bisschen Spiel sein, aber das so kaum. Und hier, wo die Skoi backen, da schneiden wir den Volgjeschtopt Part da anyway auf, aber das soll die bloß für die EU da anbleiben. Da. Sieh. Nu war diesen Schraubchen nach und dann so fertig. Anyway, wir können wissen, was wir tun wollen. Das ist recht an Volgjeschtopt. Da, nachher wir haben Ischab gehabt, nu warmen wir uns da ab, dass einmal fein warm ist. Dann handelt sich das besser, dann werden die Chile voll stoppen. Ja, da werden wir sehen, was das schafft. Mal unsere kleine Plastik voll schapen. So, haben fein warm gemerkt, nichts sehr heiß, aber fein warm. Und wie wir noch sicher merken, dass der Fleischbeeren ist jeder Art und jeder Rest voll stoppen. Das ist, was ich sehe. Ein bisschen, ja, ein bisschen schnell lang. Und wo ein bisschen fahrt falsch haben muss. So, alleen typ mehr. Wat je nou nog her komt, hier nog. Weet je wat hier nog wat zijn vermankje was, waar hier nog vielleicht had. Een beetje ruischet Spaatmank. Okay, en hier zo ziet we ook nog wel een beetje ruim. Da. Kijk zo, een beetje saus überschaben, nähern. Da, das ist rein. Den wollen wir uns nu backen, wo wir noch kjeisen ab. Und dann wollen wir wissen, wo wir den wollen in der Backen ersagen. Da, und das kleine Glas in der Plutje haben wir 2 Stück neues leicht, wo wir dann noch ein klein bisschen, weil ich ein bisschen extra in den Raum schapen. Und dann wollen wir uns dort erfrieren. Alright. Hier haben wir unsere Ski, was wir von der wollen backen. Oh, wir haben ein bisschen Käse ab und dann werden wir in der Bad nehmen. Steckt 350 Grad, weil das fein durchgehört ist. Ja, und weil so ein Käse ist, das legen, echt leicht ab. Das getoppt gemixt, das jaffen sehr schönes Geschmack, wo hier ein bisschen dort. Dann hier noch eine Striebheber. Und das ist dann die Leute in der Bad nehmen. Und diese beiden, das wird mir abfrieren, hier sind 2 Plästersperren. Wow, du, Käse, so steht. Und die wollen wir dann am Freezer nehmen und dann nächstes Mal, wenn wir dann dort verlangen haben, dann da wollen wir den abnehmen und dann wollen wir uns den backen. Kriegst du. Und das hier, das wollen wir mit einem Hüß nehmen, vielleicht für die Früh. Das will vielleicht auch noch so was. Das liegt nicht so schrecklich viel Käse, aber ich werde was krackereich sein. Und hier will ich wieder unten noch so ein Stück über. Ja. Oi. Das fährt in den Freezer auf, nicht? Da. Das rein, wo den Taudaken. Und dann kriegst du auch. Na, werden wir sehen, was hier von der alten Ofen rauskommt. Check mal dort. Na, da werden wir uns mal eine Schäfer reinmerken. Der erste Mess rein, wo wir hier bloß noch ein bisschen Ries nehmen. Für den war das gleichen. Und wenn die Schabeln da dann das gleichen, dann will ich dort bleiben. Da. Jetzt legt es aber rein zum Abdaschen. Wow, guten Tag, Holla. Han von der legt sehr schön mehr. Na, guck, die interessiert dort. Woohoo! Anyway, ich kann je nu meer neer slowbacks en weet je wat dat zijn als ze nog wat raken dan. Check maar. Gaan ik jou nog hier mal Hondsbroden haben, aber dann hat jemand Schmaun, Vater, wer weiß nicht was alles.
Wir haben hier nu een volgestopten peperschoot met shrimp, Camarones en met hennafleisch. Ik hoop je interesseert dat. En ik ben voor jullie dankbaar en ik ben God was zo dankbaar dat hij me van jou heeft opgewekt. En ik geef van jou nog waar van wat mensen worden gestorven weer. En host ik een accident en dan vreeg ik me aan, want dat nu weer ik was, want ik zijn ruitje was. En ik leer dat zo, wenn jeder smars, oder jeder so is vreeg en wie afsluiten, aber het eerste smars van we opwagen. Want ik nu niet weer opgewekt, voor ik zijn ruitje was, juist een keer gaan. Maar immerhin, veel merken we alle, aber we kunnen één ding weten, Jezus is voor ons gestorben, der heeft al onze zinden betoeld. De schuld is betoeld, maar wie dat aannemen. En du hast bloß ein Weg im Himmel aan te komen, dat is Jezus Christus. So, ik hoop, die kan dat alle aannemen. En nu willen we dit smaken. En ik ben zeer dankbaar nog waar voor jullie alle, voor de comments wat ik kreeg, want je me weet doen van wie je zijn, dat redt niet immer zeer veel. En er zijn mensen die vragen, hast du lang niet een video gemerkt, wie haben anders gezien, weet je? Waar je nu Strukland, Buena Vista gaan op YouTube, du sagt dat subscribe, waar je door abtreten. En als du noch ein kleiner besiegt, weil du noch abtreten, dann jedes Mal, wenn ein neues Video rauskommt, dann wird das von dir weiterladen. So, immerhin, nu willen we dit smaken. Mijn vriend hat mir laatst Aufbeuteltjes heute Sauce von Mexiko gebracht, dat heb ik alle. Nu moeten we met dit, dat schmeckt ook zeer schijn, aber een dag wollen we ons dat maar zelfs voor wat holen. Ho! Papa! Woe! Kijk, met die slauwbeksen, dat viert nog een beetje aan. Ik leg zeer deze slauwbeksen. Dat lijkt waar we nächste zomer gruwelijk veel brachten. Ja, maar nu willen we dit maar smaken. Die zijn zeer nieuwsgierig. En dan fehlt je een vielleicht nog meest een beetje een maas aan, niet? Ah, deze goffel is net ook. Oh, dat saus en alles. En zoals ik al zei, wat je niet shrimp leggen, dat is met hennafleisch of rindvlees met eiwit. Smaakt dus angeheer schijnt. Wie laatst weer nieuwsgierig, wat meint angeheer? Dat meint plus vertragelijk sehr schijnt. En maar hier van Strukland Buena Vista, zijn we ons dan mal waar, we gaan zien. En laat me weten. Voor wie is daar? Dankzij. En el monte Calvario estaba una cruz, emblema de afrenta y dolor. Mas yo amo esa cruz, donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. En la cruz de Jesús do su sangre vertió, hermosura contemplo sin par, pues en ella triunfante a la muerte venció, y mi ser puede santificar. Oh, yo siempre amaré esa cruz,
triunfos mi gloria será. Y algún